Ik ben gevonden langs de kant van de weg. Breng mij op tijd terug, omdat ik het zeg. Doet u dat niet spontaan, dan ga ik eraan. Als ik niet kan lopen, zullen ze me kopen. Wol alle kikkers in de kroorden. Wat is dit? Zou je er wel bang voor worden kennen? Een bedrieging is dat. Een bedrieging. Dan ga ik eraan. Als ik niet kan lopen, zullen ze me kopen. Hé, wat nou, skitmirakels? Als directeur van een radio- en televisiestation laat ik me net bedriegen. Ik laat me net chanteren. Nooit geen sprake van. In ieder geval de heel Wieseling had wij dit voor zelfs. Ik ben er net warm of koud van. Maar Van der Baan, het heeft wel een heel oud handschrift. Een boze geest had het misschien was kunnen. Ja, of een tovenaar of een heks van lang verlien. De tovenaar of heks? Hoe saaf van lang verlien? Dit is dan hier laat stuk ijzer. Ebele, wij moeten uitvinden wat voor dingen dat is. Ja, dat bedoel ik. Alle kikkers in de kroorden. Vind u wat voor dingen dat is? Hier, eerlijk oebelen. Zie je het hok een stuk ijzer dat is. En voort. Opzitten, afzeren. En doe dat spontaan, want anders ga je eraan. En doe dat spontaan, want anders ga je eraan. Doe nou zo maar niet. Hoi. Appie. Hey. Appie, dat is nogal technisch, hè? Even een liedje quiz. Wat is dit? Dit is een bout. Een moer. Ja, dat is goed, maar... Wat is dit? Ah, jongen, dat weet ik wel. Dat is een bougiesleutel. Zo, dan kan je een bougie maar uit een brommerke draaien. Als de bougie vetslijn is of als er puntjes in zitten. Ja. 100 punten, hou maar. En dit? Heen, hitsgesheide. Dat is oud. Dit lijkt wel een onderdeel uit een oud klok. Uit zo'n heel groot oud oerwerk, wist wel? Nou, hartstikke goed, Appie. Bedankt. Oebelen, mij komen. Boos, stel ik op een groen, hè? Nee, daar ben ik smarig bij me zitten. Helemaal niks niet maken worden, hè? Dat is wel heel vies. Hoe is dat gewoon hier? Een fjouwerplantenklok. Maar zie je, een mooie grutten. Nooit weten dat er zo'n grote klappen zijn. Verschrikkelijk, ze zijn langer dan mij, man. Ja. Jongen, nee. Oh. Goeie. Goeie, weet je. Ben jou de baas, hè? Ja, Oh, mooi. Goeie. Ebel van Gorkum. Tjeerd Alsma. Goeie. Ebele van Gorkum. Dat is mijn Tjeerd broer. Alsma. Ja, dat is mijn broer. Ja, dat is wel je liedje woord op elkaar. Ja, nou dan. Oh. Ja. Ik ben Ja. heel nieuwsgierig wat Joje van Fien is. Ze hebben weer te plak. Nou? Zullen we eens even wat is? Ja, dit is zeker van een klok. Jo, herken het? Ja. Jawel, hè? Zit Ja. goed? Ja. Zonder dit onderdeel Ja. kan een klok net draaien, net functioneren. Dit jet in een toerklok, een klok wat in een cirkel jet. Dit jet echt in zo'n soort klok jet dit dus. Jo, herken het gewoon? Ja, ik herken het echt. Dat zit het maakt echt in zo'n klok maakt het. Maar je had je saffele klokken, hè? Maar wat is nou de mooiste? De mooiste klok is hier de grootste klok wat de meeste mensen denken. Nee. Maar ik vind de mooiste klok hier een heel iets klokje. De klok die ik bedoel is het klokje wat daar hing aan de wand. Het is een heel mooi Fries stoelskipperke uit omstreeks
Zontje 40. Het is een klokje wat op dit moment toch een €15.000 doet. Ik heb hem er wel even bij pakken, vlug van je. Er zit een vast slingerke aan. Dat slingerke, al haak ik hem scheef. Ja, Of die kan doen, hij tikt gewoon terug. Ik kan gewoon terugtikken blijven. Dus zo'n klok die kan rustig op een skip, kan die hingen en dan blijft hij terugrennen. Daarom heet dit een skipperke. Skipperke van Zeils. Hey, jongens, wat doe je hem nou? Nog hij clever tegen je nog waar Ik ken nooit een dure wijze. Nee, het is een hele dure klok. Bedankt voor de informatie. Je bent al geen iets bij meer. We bellen je nog. Ja. Zitten. Dag. Vanavond bij de volle... Vertel nou eens even wat er precies op dat briefje van Van der Baast staat. Als ik niet kan lopen, zullen ze me kopen. En het gaat dus om een oerburg. Een tjerkenklok. Ja, een oerburg van een kerkenklok. Een tjerkenklok die niet kan lopen. Zullen ze me kopen? Dat is het. Ja jongen, dat is het vanzelfs. Nee, er zijn vanzelfs een hele hoop mensen die het belang hebben bij zo'n antiek stuk oerburg. Het is vanzelfs hartstikke het joer. En als zo'n oerwerk het net meer docht, wordt het vanzelfs volle minder wurg en kost het haast niet meer. Nou ja, niks. Ja, maar hoe komen we er nou achter om hokkertjerken toe dat het giet? Denk erom, kom. Denk erom. Klokken heeft, klokken oud, klokken zwier, klokken koud. Tik je in de tjerken worden, hoe het laan of in de boren, die ouderwetse tik-tak dingen, houden mooi de tiert in de stringen. Klokken tik je in alle rest, in die toren. Stadig vast, binnen de van elke nier, liet Zenger het hart het voldien, beter mij de klok of net, ze komt zo nooit een keer te laat. Eerlijk, wie van der Baaier? Het kwam samen uit de lof wij Groegelingen. Appie, hol op. Alle kinders in de kroren, briefjes die in de lof dwarrelen hier. Wat helle stoot die in de plassen? Toen hast altijd van die rare stunts. Nee, wie van der Baaier? Het is krijgt dat ik zeg, ja, zij is het gebeurd, wie? Ja. Vanavond, bij de volle maan. Halen ze me hier vandaan. Dat tijdstip is te middernacht, waar het boeventuig op wacht. Niet in Kolm of in Leers, maar ga naar het kleine dorpje. Ja, de eerste is een B. En die laatste is een S. Britsum. Nee. Beesterswaags. Nee, beetje zwaag. Boetenpos. Boetenpost. Bonswart. Nee, dat is tijd. Burgwert. Waar leidt dat? Ja, op een klaaier. Oh, nee. Burgbok. Burgum. Daam. Nee. Boerum. Bonteboks. Zo komen we er vanzelf ik nooit achter, hè? Welke klok het nou is. Ja, maar al die klokken die dienen het wel. Dus rond was wat voor of achter, maar... Zo, en die klokkenmakers van jij tijd, die konden vanzelfs een lang zo precies in het werk. Dus nou. correct. Maar hoe komen we er dan achter om hokkerklokken te giet? Mieke maakt een oproep waar voor de radio. Wil het kapotte oerwerk hem direct melden bij Studio F? 052 1 2 3 1 2 2. Nee, doe we net. Geen bedoel van de radio. Haast weer de hele brood.
En wij als radio- en televisiestation, wij moeten er als eerste bij wijzen. Steert het morgen met mijn grote kop in de krant en met mijn wetterlet bij. Ja, nee, wij van Studio F, wij matten de primeur ha. Maar dan mag we er dus wel achter zitten komen wat er bar is, hè? Ja, waar is het, Heinz? Ziet dat net op dat briefje? Nou ja, dat is een... Dat had erop stingen. Les maar, Wieke, we zijn er net heel uit. Vanavond, bij de volle maan, halen ze me hier vandaan. Het tijdstip is de middernacht, waar het boeventuig op wacht. Niet in Kolm of Leers, maar ga naar het kleine dorpje. Ja, vanzelfs. Niet in Kolm of in Leers, maar ga naar het kleine dorpje. Ja. Ja, je weet niet. Alle zien wat de Bergsma? Ja. Ja? Binnen mensen dat klokje al vierten? De mensen met u in het zien. Dan draai ik haar god in. Het doel heeft wat centen nodig, niet? Ja, wist. Maar dan was er eerst wel even wat verdwan. Zullen wij betalen je een best bedrag voor dat kapotte klokje? Wist ik niet? En Joen is het klokje niet meer kapot. Maar dat wist u nog wel, hè? Ja. De helft van het bedrag. En als vannacht alles ophellen is, dan krijg je de rest. Ja, maar ik heb het niet meer. Hé? Dat stikiezen dat ik vlieg niet uit het oorwerk hella. Wat? Ja, dat stikiezen dat hier ik onder een grijfsteen hier op het kerkhof verstoppen. En juist dacht ik sjoch even of het er nog lijkt en doe je het voor. Dus wij keep je van die een kapot oerwerk? Een oerwerk dat net meer rent? 12 uur, is dat oerwerk compleet, ja? Ja. Maar binnen hier een klokslag 12 uur, en dan helpt ze eens even met het klusje. Ons weten wij daar te vinden, ja? Ja, ik zal er wijzen, ja. Ik zal even om dat stikiezen ziekje. En oors, stop je we die onder een grijfsteen? Het is haast 12 uur. Middernacht. Niet in Kolm of Leers, maar in Beers. Zelfs, dat vind ik zo slim. Ik weet voor nou wel dat hij in Beers weer. Maar waar had die briefjes kreuren? Ik ben de oude klokkenmakker van Beers. Zit net in oer. Ik nog je me neer. De klokken dieven binnen op een paard. En nou is mijn klok op bar. Mijn klok is op bar. Ze hadden de koster van het cirken omkocht. En hoe zullen haar helpen om het oerwerk uit de toer te slepen? Dit hier zal het in de gaten houden. Want de klok die stiert al een uur lang stil. Dat komt omdat de koster een onderdeel uit mijn oerwerk helle had. En dat had er lijn onder een grijfsteen. Mijn grijfsteen. Toen ga je u's was kogen. Nou, eens had jou mij was gegeven zelfs, hè. Zo, jou had mij dat antieke briefje gestuurd, hè. En het tweede briefje, dat vond ik op. Ja, maar dat wie ik van mij bestemd, zelfs. Klokkenmakker, wat maar wat waar? Mijn grijf herinneren waarom. Ik ken het meer. Ik krijg nog genoeg energie om in mijn grijf te komen. Het is nou ojem. Help.
Maar we de politie net was, Corrie. Maar ze is voor goed al leren heiken. Ja, en toch het zelfs. Ja, maar wat doen we dan? Ja, kijk, het is de kroon. Wat doen we dan? Daar is dat dingetje van die klok. Waar is dat dingetje van de klok? Oh. Mijn mooie klokje. Dus is goud opbrengen. Handen vol goud. Verkeer je die nou een rieke oliescheik? Oh, maar dan krijg ik er toch echt nog wel wat van, hè? Doop krijgt wat stof het jinnest. Maar dan moet er het eerst wel even dwaan. Hij doet het! Ja, hij doet het. Mooi sa, dat wie die geraden nek. Echt antiek! Kom dicht, sukkel, of zet het wapens. Wat zit ik nou, dombal? Wat mankeert je me? Dat is nummer 2. Ja, nou is het weer stil. Jongens, ik denk dat doe maar draaien. Doe even op een ziekje zelf. Doe maar. Alle kijk, het is een kroon, Appie. Dit en dit wat aan bod. Man, dan net zo schieteren. Appie weet wel wat er doet. Nou, kom op, Appie. Zet zonder stroom, man. Mat ik het zelfs dwan? Mankeert je wat door de handen? We doen het oors. Wij doen het tagalik. 1, 2, 3. Appie, de best een genie. Ja, dat wist echt hartstikke technisch, man. Complimenten, Appie, complimenten. Maar zo, wat er moeten stiert, dat heek regelen. Verzels. Politie, kom op. Handen op je hoofd en doorlopen. Doorlopen. Op mijn knieën. Rap. Op mijn knieën. Op mijn knieën. Nu geboeid. Hand bij. Oké, niet zeuren. Opstaan, kom op. En nou in de auto. En doe je blauwe. Daar kan ik alleen nog heen. Nee. Wat koorts, wat is je weer? Ja, verzels. Ja, het is een moeite. Een kwestie van even... Nee, Even koffie. Geweldig. Ik vind wat dat. gewoon even nijtikken, gewoon even een kopje erbij. En als je dan goed nijtikt en je kent het, dan kun je het ding gewoon het paas. Wat ik hier Ja, dat is...